Het is weer feest in de tent, hè? Het is feest in de tent. Zeker. Helemaal in het oranje gekleed. Speciaal voor de koningin. Ik dacht voor TV Oranje. Ook, tuurlijk, TV Oranje, de koningin. Ach, het is toch één pot nat. Nou, deze zomer ben ik natuurlijk in het hele land te zien. Ik ben nu bezig met mijn 3e nummer. En dan komt natuurlijk meteen een 4e, een 5e en een 6e eraan. En aan het einde van het jaar moet er eigenlijk een heel feestalbum van Jetty Paletti zelf in elkaar gemaakt worden. Dus. Laten we eens beginnen met het 3e nummer. Hoe gaat die heten? Ja, dat weet ik nog niet helemaal zeker. Iets van, ik wil er wel 2. Of geef mij er maar 2. Of doe mij er maar 2. Ik weet niet, maar het zal iets zijn met 2. 2 mannen, 2 biertjes, 2 borreltjes. Noem maar op, 2 feestjes. Ik weet het niet. Jetty, iets anders. Moederdag staat voor de deur. Als jij nou kijkt, ja, wat zei je nou? Hoe zou jij in de watten gelegd willen worden als vrouw? Ja, en dat vraag je mij. Als moederdag, ja, gewoon eigenlijk de hele dag niks. Lekker niks. Niks hoeven, niks moeten. Gewoon echt een keer niks doen. Ja, een keer niks doen. Elke moeder doet elke dag van alles. Ja, en met moederdag moet je gewoon helemaal niks hoeven doen.